vanuit de A-kern van Racing Genk. Ook voor Ilias Bouazaoui is er een basisplaats. Hij, de speler tot nu toe, Karim en Salah zijn dus de andere namen. En in het interview werd er dus verwezen naar de nummer 9 van... Abonnees voor de A-ploeg die mogen gratis naar deze wedstrijd komen kijken in het Leunenstadion. En er zijn toch wel wat supporters aanwezig. Thomas Klaas nu blijft rustig. Goeie voorzet aan de tweede zone. De controle is goed hoor. Een eerste goede kans in de... Al heel wat punten, want ze kunnen ook achteraan de nul niet houden. Toch ook constateer ik, dit is een goeie. En Wouters tegen het doelkader. Eerste goede kans nu voor de bezoekers. De vlag gaat wel de hoogte in. Was dat dan Wouters? Die buitenspel stond, dat kon toch niet? Helemaal niet. Maar natuurlijk Sam de Grant. Die nadien de bal opnieuw wil voorbrengen. Bouazaoui, dit is wel een goede tackle. Hier zou wat kunnen inzitten. Want hier is Mirizola, dit is een 3-tegen-2 situatie. En hier hadden ze het misschien nog beter kunnen uit. En dwingt Piekelak tot een tweede goede redding in de wedstrijd. Dit nog altijd binnen het kwartier. Jong Genk met een vinnige start. Hier is nu Da Costa wegdraaien. Da Costa en opnieuw een goede parade nodig van Matthias Piekelak. Om zijn plekje bij de A-ploeg af te dwingen. Wat is voorlopig nog niet is gelukt. Hier een goede aanval van Lommel. Mo Salah met een goede baas tot bij Schoofs. En de eerste goede save nodig van Mike Penders. Karim nu tot bij KB, die ook uithaalt. Maar de bal over en naast het doel plaatst. Salah nu. 1 tegen Onstein. De loopbeweging van Van Duiven. Hier is Van Duiven met de kans in de goal. Jason Van Duiven. Dan toch na 36 minuten in deze Limburgse derby. En vooral dus natuurlijk. Tijd dan voor een nieuwe standaard situatie en een nieuwe bal van Sam de Grant. Strak indraait aan de tweede paal. En oh la la, de netten die trilden, maar geen. Maar ze komen er zonder kleerscheuren vanaf. Slecht momentje voor de doelman van Jong Genk. Hier is nu Schoofs met een pirouette rond de bal. En Van Duiven niet met de paas. Hier is nu een geweldige pegel. En een geweldige uithaal van Sam de Grant. Hij haalt zijn gram, de jonge Nederlander. Die naar eigen zeggen niet kon doorbreken bij Genk. Zijn heil zocht bij de buren van Lommel SK. En vandaag maar al te graag wilde bewijzen dat hij echt wel zijn plekje verdient in de Challenger Pro League. Schitterende goal van de jonge Nederlandse linksachter van Lommel. En Rosa nu in de rol van KB. Nog eens Yoshinaga. Pas vooruit naar Klaas. Loopbeweging is van Mirizola. Het gaat richting Da Costa. Dat is best een goede bal als hij kan controleren. Mirizola probeert nog en daar is Piekelak. Met een geweldige save om ervoor te zorgen. Bal is niet buiten. Oef, en dan zijn ze de bal kwijt. Beetje te kinderlijk weggegeven door Barry. Hier is Karim en bijna de 0-3. Hier Barry die de bal kwijt speelt. En dat wordt bijna cash betaald. Als het 3-0 wordt, dan stelselmatig komt er meer ruimte tussen de linies voor Lommel om mee te werken. Omdat ze toch net iets meer risico nemen in het spel bij Jong Genk. Hier is de trap en hier is de 0-3. Boeken toe, einde wedstrijd. Een dik kwartier voor het einde. Scoort Lommel zijn derde doelpunt op deze vrijdag aan. Titi dan. Oh, en een fout. En een penalty. De fout gebeurt net op de lijn. Zo geeft Tim de Keizer aan binnen het strafschopgebied dus. Het doelpunt te maken. Het gaat van kwaad naar erger nu. Da Costa met een domme fout. En hij staat binnen het strafschopgebied. Het is op de lijn om zijn eerste treffer voor Lommel te maken. Dat gebeurde niet. Haalt hij nu zijn gram? En kan hij nu revanche pakken? Wel degelijk. Jason Van Duiven met zijn tweede van de avond. En de vierde treffer van Lommel. De cijfers zijn meer dan... En fluit deze Limburgse derby tussen Jong Genk en Lommel SK tot het verleden. Een zeer duidelijke winstpartij toch wel.